Zo, goeiedag iedereen, welkom op een nieuwe Albert Heijn XL boodschappenvlog. Hier ook wel nog interessante informatie. Vestrok, dus ook terug te vinden via de website. Dus de link onder deze video. Ja, het is 8 uur. Zo, ik heb dat hier al op mijn lijst, die persinaasappelen, maar bon, het staat ook goed aangeduid, dus je kunt hier binnen. Heb je direct voor je, ook interessant, gezond voor de vitamines. Dus hier heb ik er 2 van nodig. Ja, dan de gewoonte om ook de bananen aan te kopen. Er is hier ook een mooi overzicht van het aanbod. De komkommers, zo. Ja, die verspakketten ga ik altijd nog even langs, zo om te bekijken. Staat soms op mijn lijst, soms niet, maar wel interessant aanvullend. Hier heb je dan ook die kortingen tegen voedselverspilling. Dat is ook altijd wel interessant. Hè? Zo, dit kan ik nog wel gebruiken. Dan zie ik dus hier ook €1 korting op. Dus kan ook mee. Dat is ook interessant. 2 stuks €1. Zo, ik ga nu terug naar mijn boodschappenlijst. Nog even opnieuw de vleeswaren. Is er terug een interessante bonus via de bonusbox, min 20%.
hebt dus ook zaken die aangeduid uitstaan als bonus, zonder de bonusbox hier, hè, zoals je ziet. En dan hier mijn persoonlijke bonus. Dit. Dit kan niet. Zo en dan de afdeling bakkerij. Zo, hier hebben we bijvoorbeeld die tijgerbal 2+2 gratis. Dus je mag er ook 4 van meedoen, dan heb je er 4 gratis. Hè. Zo interessant. Dus dit 2+2 gratis. Dan heb je ook de algemene zaken hier in bonus. Oh, deze zijn ook bijzonder lekker. Hè. Deze soort mag je ook combineren. 3+1 gratis. Ja, dan een AH-stokbrood. Ik zie ook nog het aanbod van de koffiekoeken. Ik zie hier nu wel bij dat stokbrood, deze hier, 1+1 gratis. Hoe combineren mogelijk, dus ik ga de voorkeur geven aan dit hier. €2,29, deze hier is speciaal, maar natuurlijk wel 1 gratis. Hè. En ook het ruime aanbod hier opnieuw van brood. Ook een voordeel hier 1+1 gratis. Ook Belgische
Hier heb ik iets nieuws gezien. Volkoren van Albert Heijn aan 99 cent nieuw. Staat als nieuw. Even kijken of die hier te vinden is. Dat is de tijgerbrood. Dat is ook bijzonder goed. Ja, die is hier. Dus dit brood hier, dus in de applicatie staat er nieuw. Volkoren, 99 cent, dus 1 euro. Kan ik ook wel een keer proeven. Oh, ik ga er alvast 2 van meedoen. Ja, deze broden zijn ook bijzonder goed. Had ik de vorige keer gekocht, de Zaans. En dan ook de tijgerbrood. Ja, nu komen de bijzondere super voordelen. Dus hier kan je terug bijzonder interessant aankopen doen in voorraad. Zoals dus hier de Bon Mama. Eén plus 1 gratis. Ja, voor een gezin is het wel interessant, die grote potten hier. Je hebt natuurlijk ook de kleintjes, hè. Dat is ook wel praktisch. Nog even kijken. Je hebt dus hier ook van andere merken. Zie ik hier Hero ook combineren mogelijk 1 plus 1 gratis. Dus interessant. Zo dan de muesli. Ja, hier ook bij de Nutella zie ik 2 plus 1 gratis combinaties mogelijk. De andere. Ja, hier heb je dus ook een interessante voordeel. 1 plus 1 gratis. Dat zijn er zonder suiker. Bok gaat die ook een keer kopen. We zien het verschil nog van smaak. Dat is opnieuw interessant, hè? 1 betalen, 1 gratis. Zo, de zaken van mijn boodschappenlijst zijn volledig. Ik heb alles bij de hand. Opnieuw nog even vrij in de winkel zien wat er aanvullend
kan aangekocht worden voor de voorraad en zo. Hier ook in de proteïnedranken. Ook 1 + 1 gratis. Het kan ook nog wel interessant zijn om dat in huis te hebben bij langdurige fietstochten en zo. Even kijken naar de soorten. Ja, die kan ook nog mee. Dat is ook een bijzondere goede voor de boterhammen. Een zachte smaak en ook minder dan €1. Ze hebben hier die elektrotoestellen goed gepresenteerd. Ik had ze de vorige keer daar getoond, achter de hoek, maar hier is het dus wel overzichtelijk. Hè. Dus ook wel duidelijker. Dus die grill hier, ja, als er een van mijn toestellen defect komt thuis, koop ik hem hier absoluut aan. Ik zeg, het zijn interessante prijzen. Zo, ik kan nog even langs de midden hangen. Hier ook wel een ruim aanbod van chips en zo. Grenadines. Hier ook bonusvoordelen, hè. 2 voor €6 bijvoorbeeld, combineren mogelijk. Dus ja, op het gebied van voorraad aanleggen zit het bijzonder goed hier. Hè. Dus meer aankopen en dan heb je voor de volledige periode toch wel je voorraad thuis. Ik hier ook 25% korting. Zal ik ook eens proberen voor toastjes nu met tomaten en zo thuis.
Hier heb je dus ook prijsfavoriet in koffies. Dat is ook wel interessant voor het budget. Iets goedkoper en ook van goede kwaliteit. Hier ook de voedingssupplementen voor sport, proteïnes en zo. Ook alles te vinden. Nou, ze hebben hier ook de grote. Hier. Ja, opnieuw een zicht hier op de Lichtstraat. Altijd prachtig. De routes hier om je boodschappen te doen. Het aanbod van tulpen. Ja, en de wedstrijd loopt nog. Hè. We hebben gezien dus de vorige keer. Dus kan hier ook handmatig. Via die brievenbus hier of digitaal via de applicatie. Hè. Hier staan ze ook duidelijk, hè, met 25% korting. Ja, de periode komt eraan van de ijsjes. Spinazie, dat kan ik ook nog gebruiken. Even kijken hier. Zo. Hier ook tweede aan de halve prijs. Ja, iedere week heb je dus hier afwisselende promoties. Terug te vinden via de applicatie of de folders. Zo, beste mensen, tot zo dadelijk.
Zo, ik ben door de kassa. Redelijk veel boodschappen vandaag. Ook hier opnieuw het aanbod, het tulpenaanbod. Zoals in de winkel, ook de algemene bloemen en planten. Ook met een zelfscanmogelijkheid, is ook wel gemakkelijk. Wil je geen tijd verliezen. En dan hier ook. Zo dadelijk de voordelen. Zo, beste mensen, ditmaal toch wel een serieuze boodschappenkar. Heel wat zaken. Maar, daar komt het. Wat heb ik betaald voor deze volledige boodschappenkar? Kijk, ik ga het ook terugtonen digitaal. Ik heb betaald €49,90. 50 euro, want ik heb uitgespaard €28,72. Dus opnieuw €28 besparing. Via combinaties van natuurlijk mijn boodschappenlijst, de algemene promoties, ook de voordelen in de winkel. Dus de formule is 1 + 1 gratis. Dus dit alles voor €50. Ook de vorige keer bij mijn vorige boodschappen had ik meer dan €20 besparing. Met dit hier erbij ben ik al aan €50 in besparing, dus voor 2 maal boodschappen hier te doen. En opnieuw dus ook wel bijzonder interessant, dit hier, dus die algemene voorraad van zo'n zaken is toch wel interessant, kan ook via de kleine potjes. Maar ik zeg bijzonder voordelig. Ja, natuurlijk ook wel opvallend dan zo'n zaken. 1 + 1 gratis, dat is ook wel goed meegenomen. Zo, beste mensen, tot een nieuwe boodschappenvlog hier te Hulst bij de Albert Geijn XL. Open 7/7. Tot de volgende.